Ja, van al die beweging kreeg ze een beetje honger. En toen we over de grens over, want we begonnen de raadskeller in Agen. Maries de Boer. Ja, Leuk, hallo. leuk dat je er zit. Ja. De raadskeller in Agen, wie komt je daar terecht? Ja, op een gegeven moment komt ze uit het buitenland en dan wil ze toch terug naar Nederland. En dan begint ze te denken en dan begint ze te zoeken naar een plaats waar ze zich toesvult. En dat heb ik inderdaad nog veel jaar gevonden in Aken. In Aken, Ja. maar je zit eerst naar het buitenland gegaan, zeker? Eerst eigenlijk gisteren die leerperiodes, Frankrijk, België, Zwitserland. En toen op een gegeven moment naar Aken gekomen, ja. Aha, wat heb je allemaal geleerd dan in Frankrijk? Ja, dus zoek ze een restaurantje zoeken en de ene is goed in vis en de andere is goed in vlees. En zo zoek ze eigenlijk 10 parties waar ze zich toesvult. Ja. En wat maakt de raadskeller dan zo bijzonder? Nou, de raadskeller maakt het zo bijzonder omdat het dus een heel oud gebouw is. Er zijn stukken die zijn van het 8e jaar van 100 na Christus. En het is gewoon een hele gezellige, leuke locatie. Het is in een kelder, maar eigenlijk is het geen kelder. Want men luipt eigenlijk uit het hartje van Aken, van de Marktplaats, zo direct naar binnen. Nou, dat klinkt heel erg goed. Niet alleen een gezellige plaats, maar ook een gezellige kok. Hè? Ja. En er kent heel erg goed koken, want wat gaan we allemaal maken? Ja, we gaan maken vandaag een beetje voor Moederdag natuurlijk. De moeders verwennen voor de dag. Oh, en wat kennen voor de moeders met verwennen? We hebben voor de dames een kreeft vandaag, een halve kreeft. Heerlijk. Die willen we gaan maken. Die gaan verbakken in de pan en dan garen in de oven. Maar En waarom doen we hem bakken en niet koken? ja, normaal wordt er gekookt. We hebben hem dus nu gehalveerd. Ja. We doen dan... En dames en heren, toen is de ingrediënten die je nodig hebt, zet nu in beeld. Oké. De kreeft wordt dus gehalveerd. Waarom? Omdat ik dan dus, laat ik zeggen, die kookprocessen niet nodig heb. En ik ga dat roosterproces direct op het vlees toepassen. Ja, en nu Op is, het kreeftenvlees. nu is me ook verteld dat een kreeft bereiden werd eigenlijk ook levend altijd gedaan. Is dat zo? De kreeft is levend. Ja. En die heb ik toen net... dus... Oh, dat wist ik gar niet. Hij is er nog bij je. Oké. Ja? En dan heb ik hem dus gehalveerd. Dan pakken we dus hierboven in het hoofdgedeelte pakken we de maag, de roet. Ja? Dat is wel mijn klein maakje. Dat is een klein meisje. Het ja. is niet het meest sympathieke werk dit, hè? Nee, kijk, daar zit er. Ja, en daar gaat er dus goed gepakt worden. Dat andere, dat laten we zitten. Weer nemen dat koeraai. Ja? En dat is eigenlijk het mooiste stukje. Dat ziet er nu niet bepaald lekker uit. Maar dadelijk als dat gebrouwen wordt, als die kreeft gegaard wordt, is dat rood. En dan is dat super van smaak. Ja, en normaal zeg ik altijd, wat kan ik doen? En nu begin ik me af te vragen, wil ik het doen? Toen moest het niet doen, ik kan dat voor dich doen. Ja. Maar dan vroeg je me wat ze verder wilt vragen. Ja? En die kreeft die gaat dus zo in de pan. Ja. Dan komt er even peper en zout op. Peper Daar is en de zout. pepermolen, dan kan ze me toch even helpen. Dat Dan kan ik weet ook ze nog me even dat gaat. doen. Zo. En goed peper op. Want ik kan me voorstellen dat Lutoes, hè, die zeggen van Ja. ik ben wel heel erg veel peper erop doen. Maar Lutoes die denken van, goh, ik wil kreeft maken. Het is me toch behoorlijk veel werk, hè? Dat denken veel mensen, ja, maar eigenlijk is het heel gemakkelijk. Want je moet een goede visleverancier hebben die je op een gegeven moment dus een fatsoenlijke kreeft brengt. Punt Ja, 1. maar wie kent ze een fatsoenlijke kreeft herkennen dan? Asserlijf. Ja? En dan is het een kwestie van een plaatje te zeggen van, wat wil ik? Wil ik een Canadese kreeft? Dit is een Canadese kreeft. Of wil ik een Europese kreeft, een Bretonse kreeft? Wat is De dat verschil in smaak? De Canadese kreeft is niet zo uitgebreid van smaak als de Europese Bretonse kreeft. En de Europese Bretonse kreeft is ongeveer per kilo, wat we zeggen, een 15 euro duurder, 15 tot 20 euro duurder per kilo. Ja, want kreeft is voor het algemeen toch een heel duur gerecht, hè? Dat klopt. Maar voor moeder het beste, hè? Van moeder, voor alleen maar het beste. Want dat is Zo is een dat. ding wat zeker is. Ja. Zit je nog nooit door zo'n kreeft eigenlijk gebeten? Of wie moet ik dat Nou, zeggen? kijk, die kreeft heeft dus hier dan die plastic rubbertjes om de scheren. Ja? En zo doen de kinderen me eigenlijk helemaal niks doen. Je kent dat er van afhalen als ze wilt. Ja? En dan zien we dus heel duidelijk Mag ik al neem maar een beetje afstand. dat de grijper is. Kijk hoe je Ja. pak. Ja? En dit is de bijter. Ja? Deze scheer is ook veel sterker. Oh, dat qua is je wel structuur welke groter. je eraf bakken, hè? Nou, ik ken hem ook te Nee, vanaf. doe maar niet, hè? Geen ongelukken. Oké. Maar je hebt er nog nooit gaan over gehouden? Nee, ik heb er nog nooit over gehoord. Oké. Maar dan weet ze op een gegeven moment natuurlijk wie ze het beestje aanpakt. Maar dus als ze kreeft eigenlijk klaar in de verpakking in de winkelcups, dan zeg ik eigenlijk is dat niet maar zo lekker van smaak. Nou, dan is het dus gegaard en dat zou ik dus inderdaad niet aanbevelen. Oké. Ja? Kreeft. En wat gaan we allemaal nog meer gebruiken? Nou, bij die kreeft hebben we dus inderdaad, ik heb hier avocados liggen, daarvoor tomaten, gele paprika's en echalot. En last but not least de verse truffels. Ja? Ja. Die ik heb metgenomen van moederdag. Moet ik zijn dat de- snieën? Daar heb ik dus een rasp daarvoor biedig. Die Ah. gewoon dadelijk. Ja? Maar dan kent ze ook al een chiefje snijden als je dat wilt. Ja, nee, zeg maar, ik Ja? wil het wel helpen, hè? En doen we in plakjes vandaag. Ja? En voor die snijden mooie dunne plakjes van. Want die Ja. komen dadelijk in het laatste moment. Komen die eigenlijk pas op die kreeft. Op het laatst. Op het laatste moment.
Ja, Oké. Dat wil zeggen, de truffel, ja, komende Perigord of Italië, is natuurlijk bekend en berucht voor zijn aroma. Ja? Ja. En dat aroma dat komt vrij zodra dat die warmte bij die truffels komt. En daarom doen we dat dus eigenlijk op het laatste moment. Ja. In het restaurant doe ik dat natuurlijk met de rasp aan de gast, bij de gast aan de tafel. Om de dood eenvoudige reden. We willen dat aroma dan vrij komt bij de gast zelf en niet van tevoren. Want dan zou het bij mij in de keuken zijn en dat is niet de bedoeling. Nee, dat is een ding wat zeker. Maar we gaan het niet alleen hebben over lekker koken. Ja. Althans, dit is niet het enige wat je ons aanbiedt. Want je hebt namelijk nog het, hè? Tada! Ach zo, het boekje, ja. Daar staat het recept in van de kreeft. Dat heb je dus allemaal nu in beeld. Een van de vele recepten. Ja, even een paar van de vele recepten. Hè? Maar nu heb ik dus straks heel leefgevend gevraagd. En toen zeg ik van, goh, kunnen we dit boekje niet verloten aan de kijkers? Nou, ik denk dat we zeker een paar boekjes verloten kennen. Hè? Du moest dan gewoon zeggen wat we daarvoor moeten doen. Althans, de kijkers wat die daarvoor moeten doen. Nou, maar dat wil ik aan u overlaten. Dat is aan mij? Ja. Nou, dan zeg ik voor dus inderdaad, dan is de vraag, wat wordt het verschil tussen de Bretonse kreeft en de Canadese kreeft? Ja? Dan maak je dus niet makkelijk, maar je maakt dan wel kans op één van de boekjes. Wat is het verschil tussen de Bretonse kreeft en de Canadese kreeft. Canadese kreeft? Het goede antwoord eventjes mailen naar limburgvandaag@tvl.nl. En dat is één van de boekjes misschien van u. Maar, Maries, je gaf nog meer weg, hè? Ja, alleen ik laat een ik niet boekje, zomaar gewoon, hè? Dat heb je in de gaten. alleen een boekje is terug, hè? Ja, dat is papier, is terug. Ja, maar en wel, zodoende heb ik eigenlijk van tevoren gezegd, het zou leuk zijn als er ook iemand is die mogelijkheid heeft om inderdaad dadelijk de raadskeller te gaan proeven, te gaan beleven, zo wie er iedere dag stikt. Ja? Dat zou eigenlijk iedereen willen. Ja, maar dan moet er natuurlijk een paar vraagjes voor ook beantwoorden. En dan kan er een genot komen, dan wordt hem de goedband toegestuurd en dan wordt er een avond compleet verzorgd. Heb je met dan 4 een ander- gangetjes. Ja? Dan krijgen we natuurlijk vooraf beginnen we met een glaasje champagne. Dan de wien passend bij dat 4 gangen menu. En natuurlijk naderhand een kopje koffie en dat broodje Maries, nog. dat klinkt wel heel aanlokkelijk. Ja. Is dat dezelfde vraag of heb je dan een ander voor? Nou, dan vervingen we natuurlijk een andere vraag. Laat hem En maar dat is de komen. vraag, waar ligt dan nu de raadskeller in Aken? Als je er antwoord op hebt, even mailen naar limburgvandaag@tvl.nl. En dan maak je hier kans misschien op dat 4 gangen diner.